Landelijk vandaag. World Cleanup Day, Suriname participeert er ook aan. En ook, zoals ik het al zei, dit jaar landelijk verschillende districten participeren hier aan. En de zeer actieve groep van RR Munder, die heeft ook een straat, oftewel 2 straten, voor hun rekening genomen. En dat is dan de Kachangstraat en de Oerdistraat. En dat is het resultaat voor bijna 4 uur werken, 4 uur schoonmaken, meer dan 50 zakken vuil, zoals u daar ziet. Er is ook nog grof vuil en in die zakken zijn er ook nog dode dieren. Dus dat is allemaal verschrikkelijk wat wij nog als Surinamers, het gedrag dat we dagelijks tentoonstellen door hier en daar vuil te gooien. Terwijl we dat allemaal netjes naar ons eigen huis, onze eigen locaties kunnen meenemen. In de ton doen, totdat het vuil wordt opgehaald. Maar het is altijd makkelijk om langs te rijden en als u niemand ziet om het dan te gooien. En dit is uiteindelijk het resultaat dat wij dan ook een World Cleanup Day moeten hebben. Ook een Cleanup Day in Suriname om alles schoon en netjes te houden. We voeren nu naar het verslag vanuit hoek Kachangstraat, Oerdistraat met RR Munder, die ook elk aan het eind een boodschap hebben. De RR-voorzitter van Munder, Jiten Bississer, en de secretaris, Shailes Ramdien. Ook RR Munder doet mee aan World Cleanup Day vandaag, 18 september 2021. Heer Bississer, met u beginnende. We staan er op de hoek van de Kachangstraat en de Oerdistraat. Waarom hebben jullie voor deze locatie gekozen? Goedemorgen van mijn kant. Middag is het. Ja, morgen is het. Ja, het is namelijk zo dat we hebben gekozen voor deze locatie, omdat gezien het feit dat de meeste mensen vuil hier gooien. En we hadden dit al lang doorgegeven aan de BO, ook aan de DC. Er zijn bepaalde plaatsen waar de mensen heel veel vuil gooien. En om de bewust worden met de mensen te laten opwekken, hebben we gezegd laten we kiezen voor een locatie waar de meeste vuil wordt gegooid. En hier, als je ziet, we hebben zelfs televisie weggehaald uit die goten van hier. Er was machines en banden en zo. Kijk hoeveel zakken vuil we hebben weggehaald. Dus ik zou zeggen aan de buurtbewoners, gooi je geen dingen langs de weg, wat dan ook, of via de ruit naar buiten, wat dan ook. Alle petfles die je weggooit, komt terecht in de sloot. En dat zorgt voor een hele vervuiling, wat dan ook. En dan kan je de toestroom van het water ook niet goed hebben. Dus alles wat ik daar zie, aan zakken, maar ook aan grof vuil, dat is gewoon deze kleine stuk hier. Een klein stuk weggehaald alleen. Alleen van een klein stuk weggehaald. Laat staan van de andere plaatsen. Ja. Maar ik heb ook een aantal plaatsen aangegeven aan de bio. Om dat inzichtbaar te maken. Om te gaan kijken hoe ze dat kunnen opruimen. Want, ik heb die mensen ook aanmaningen gegeven. Mensen die vuil gooien, vuil storten. Kijk, ik heb letterlijk bio gestuurd naar de Pieter C. achterop. De mensen dumpen vuil gewoon achterop. Terwijl daar één belangrijke lozing is. En als dat gestopt raakt, gaan de mensen klagen, ja, gaan onder water. Maar het komt door de mensen zelf. Omdat ze vuil gooien waar ze niet toe gooien. Ja. En ik weet dat de mensen de beelden zien, maar ze kunnen niet ruiken. Maar terwijl we hier staan, staan we in stank, heer Ramdien, Shailes Ramdien. Jullie hebben ook hier een kadaver of kadavers gevonden? Ja, meerdere. Dus blijkt dat ook inderdaad mensen ook dode honden, katten, etc. hier dumpen. Dus om terug te komen op uw vraag. Dus het initiatief is namelijk ook vanuit ons eerst gekomen, omdat wereldwijd wordt dus jaarlijks World Cleanup Day gedaan, ook in Suriname. En in onze laatste RR-vergadering hebben we dus gezegd van laten wij als RR ook meedoen. En zo toevallig afgelopen week hadden we ook een meeting met de DC. En de DC heeft ook gevraagd van gaan jullie ook actief participeren? Toen hebben we gezegd oké, we willen wel heel graag, maar aanvankelijk de locaties die er waren vanuit de organisatie Surisur waren allemaal buiten het resort. En wij hebben toen gezegd van we willen heel graag in het resort een locatie. Dus ik heb toen zelf contact opgenomen met de organisatie. En die hebben direct het initiatief ondersteund. Ze hebben ook aangegeven dat het de eerste keer is dat een RR-groep hen benadert. Ze organiseren het al een paar jaren nu. En ze hebben gezegd van kies een locatie. En zoals de voorzitter zei, wij hebben hiervoor gekozen omdat u ziet zijn beide leegstaande percelen. En de bermen worden van tijd tot tijd niet onderhouden, waardoor het vuil hoog staat. En omdat dit een soort, je kan zeggen, is een borenpassie naar de ringweg, omdat je als je de Kachangstraat uitrijdt, dan kom je op de ringweg en dan heb je vlak die ingang aan de overkant. Dan steken ze over om richting Charlesburg te gaan. De andere wegen, Kashmirstraat, etc., dan moet je een hele omweg maken. En daar hebben we ook inderdaad gemerkt dat wanneer men hier is, ook vanwege die hoge wind,
maar makkelijk een bakje, een petfles, een zak eruit gooit. Dus we hadden wel daarop berekend, maar dat we echt grof vuil zouden zien en ook de kadavers, etc. Dat is voor ons ook een verrassing geweest vandaag, dat er zoveel vuil hier is. Dat is wel echt, het is wel ernstig. We zijn wel blij dat we alvast een aanzet hebben kunnen doen als resortraad. We zijn ook de organisatie serieus dankbaar. Zoals je ziet, equipment hebben we van hun gehad vandaag. Harken, water, bollen, handschoenen. 2 truitjes hebben we gehad voor de coördinator. De mensen hebben een pet gehad. Ondersteuning van de DC ook. Want we hebben hem gevraagd om voor ons te maaien. Dit was allemaal even hoog als daarachter. En we hebben gezegd van, maak het tenminste voor ons begaanbaar. Dus via zijn schoonmaakploeg hebben ze gisteren schoongemaakt. Dus we willen ook hun bedanken. En natuurlijk ook enkele van onze vrijwilligers, los van enkele RL-leden. Ook een paar buurtmensen, familie, vrienden hebben geholpen. Een groot deel is nu al weg. Ze waren in de ochtend hier. Maar we zijn toch blij dat we toch iets moois van hebben kunnen maken. En het resultaat ziet u zelf. We hebben al meer dan 40 zakken gebruikt, vuilzakken. En ook dank meteen dan aan Openbaar Groen, want die komt in de middag na 12 uur dan al het vuil ook ophalen en dan ruimen ze direct op. Ja. Heer Amdien, mooi dat jullie dit allemaal doen, maar volgend jaar tegen dezelfde tijd weer zullen we weer hier staan met evenveel vuil of zelfs veel meer. Dus dat betekent, dit moet een groter plaatje zijn of hebben nu. Er moet iets aan de mindshift komen van de Surinamer. Ja, ik denk misschien over een maand al is het weer zo erg. Want het is allemaal te maken natuurlijk met de mentaliteit van de mensen. Dat wanneer je rijdt, dat je je fles of je bak of je zak gewoon in je auto houdt en het thuis gooit. Maar ook mensen die echt, wat we nu zien, naar hier toe rijden om echt bepaalde grof vuil te gooien. Er zijn dumpplaatsen, heel veel zaken kan je ook voor de vuilnis zetten. Dus het moet inderdaad, de mensen, hun mentaliteit moet natuurlijk veranderd worden. En ik denk ook dat de wetgeving wel in place is, maar er is een beetje controle aspect dat een beetje ontbreekt. Als je strengere controle hebt en ook strenge boetes kan opleggen, denk ik dat het automatisch zal verminderen. Dus ook vanuit het resortraad doen wij zeker een beroep aan de regering en alle benodigde actoren om meer controle uit te voeren en de mensen fikse boetes te geven, dat het demotiverend voor ze gaat zijn. Helemaal. Heer Bissesser, RR Munder bestaat uit meer leden. Waar zijn de anderen? Nee, een aantal van ze zijn corona, corona positief en bepaalde zijn in quarantaine. En ik heb vanmorgen al bijna 7 afzeggingen gehad. En vanwege het feit dat ze in quarantaine zijn en bepaalde zijn positief getest en zo. Maar dan liever blijf je weg voordat je met elkaar, want de besmetting is verschrikkelijk niet. We hebben bijna 600 zoveel besmettingen per dag. En ter voorkoming dat meer mensen besmet raken, dan liever blijf je thuis. We gaan met de mensen doen die hier zijn, dat we de job afronden. Dat hebben we gedaan. Ja, hoe is de participatie vanuit de straat, de buurtbewoners? Dus we hebben wel wat vrijwilligers gehad in de ochtend, maar ja, helaas van deze weg op hier. Mensen hebben ons wel bezig gezien, maar niet dat iemand is komen helpen. We hebben op ons Facebook wel gepromoot. We zijn wel niet persoonlijk huis aan huis langs geweest om de mensen te melden dat we dus hier bezig gaan zijn, maar we hebben wel op onze Facebook promoot. Een aantal mensen hebben het gezien, geshared. Maar we hadden wel wat meer vrijwilligers verwacht. Maar oké, het is de eerste keer. Je leert ook uit je fouten. En dan gaan we zeker kijken volgend jaar om dit weer te herhalen. Misschien een andere locatie, misschien dezelfde locatie. En dan hopen we wel op een grotere participatie volgend jaar. Maar wat zijn de leermomenten? Dus wat ik u zei toch, van, ik denk een betere voorbereiding ook naar de dag toe. Net als bijvoorbeeld gisteren is het schoongemaakt, misschien zouden we wat eerder. Dan kan je een betere inventarisatie maken van hoeveel vuil, welke vuil, hoe en wat. En ook het personeel of ja, aantal personen die meedoen ook goed vooraf in kaart brengen. Want in het begin wil bijna iedereen meedoen en u hoort zelf, er zijn afmeldingen, bepaalde mensen hebben werk vandaag, anderen zijn in quarantaine. Dus met zo'n kleine groep is het natuurlijk veel zwaarder. Als je meer handen hebt, wordt het lichter. Dus zeker daarom gaan we ook werken dat we meer manschappen hebben volgend jaar. En ook zeker wat u zegt, de buurtbewoners betrekken. Je kan ze verzoeken, maar je kan ze niet verplichten. Dus daaraan gaan we zeker werken. Vanmorgen hebben we ook 2 mensen gehad die langsgeren. Als jullie maar eerder gaan bellen, zouden we ook hier komen om jullie te helpen. Dat is goed, daar heb ik een persoonlijke nummers genomen. Dan volgend jaar, als we zoiets bezig gaan zijn, gaan we zeker contacten. Een van de dingen wat we ook gaan doen, binnenkort gaan we ook flyers verdelen bij de drempels van de straten. Om de bewustwording op te wekken bij de mensen. We hebben 2 verzamelbakken.
aan de politiepost voorop. En je ziet dat weinig mensen komen op petflessen zetten en glazen flessen. Dus ik wil dat gedeelte een beetje promoten. Dat die mensen weten dat hun plastieke flessen en glazen flessen kunnen deponeren daar. Eerst volgende locatie die we hebben ook, die we in kaart hebben gehad in Charlesburg. En dat gaan we misschien volgend jaar, volgend maand introduceren in Charlesburg. Want dat is een van die straten die er veel auto's daar rijden. En er zijn veel bedrijvigheid daar. En dan wil ik ook toch 2 dingen daarop zetten. Verder wil ik ook even aanvullen dat ook de DC is geweest eerder op de dag. Samen met de ondervoorzitter van de districtsraad, de heer Panchu. En ook de heer Motti is een DLid, die is ook zelf in Munder woonachtig. Die zijn ook notitie komen nemen. Ze hebben ook kort geholpen, omdat ze ook naar de andere locaties moesten gaan. Dus ook hun zeggen we dank natuurlijk. En we hopen ook op de participatie van hun. En zeker ook andere betrokken actoren, als ik denk bijvoorbeeld aan de bestuursdienst of anderen in het resort. Die zouden ook zeker een handje kunnen helpen volgend jaar, denk ik. Goedemorgen, mijn boodschap is: hou Suriname schoon, in het bijzonder Resort Munder. Goedemorgen, mijn boodschap is ook: hou Suriname schoon, in het bijzonder ook Munder. Want kijk wat we hier hebben. Goedemorgen, houd Suriname schoon, alsjeblieft. Goedemorgen, houd de Suriname schoon, in het bijzonder Munder. Hou Suriname schoon en samen kunnen we er een heel mooi Suriname van maken. Wij geven een goed voorbeeld, laat die anderen ons volgen. We moeten ons Suriname schoon houden, in het bijzonder Munder.